Ja, even iets zakken. Herman. Dat is hem, ja. Oké, Herman, dat knipsel bedoelen we. Bedankt. Ja hoor. Ja. Amsterdam wil de 5e Olympic Gay Games binnenhalen. De Olympische Spelen voor homoseksuele mannen en vrouwen. We praten daarover met de heer De Vroet, lid van het organiserend comité. Goedenavond, meneer De Vroet. Meneer De Vroet, ik weet het. Het klinkt heel erg burgerlijk. Maar begrijpt u dat wij hier wat moeite mee hebben? Wij niet, maar... Nee, dat begrijp ik niet. Oh. Ja, maar u maakt zich sterk voor het homo-emancipatiebeleid. Ja. Maar homo's zijn toch al zo ver geëmancipeerd dat ze aan de gewone Olympische Spelen mee kunnen doen? Zo, maar dat ik is geloof het, dat in de hele promotie van Amsterdam als gay city, in dat hele speerpuntenbeleid, dat het hoog tijd is dat er een gay sportmanifestatie komt waaraan alleen homo's en lesbo's kunnen deelnemen. Ja, maar maak je er op die manier toch niet een soort Paralympics van. Of komen er aparte Paralympics voor gehandicapte homoseksuelen? Nou, ik was eerlijk gezegd al een beetje bang dat Kijk op de Week het op die manier zou oppakken. Dat is waarschijnlijk gisteravond ook zo satirisch behandeld in het zaterdagavondcafé. Zaterdagavond. Op de tv, dat heb ik dan niet gezien. Terwijl het er gewoon om gaat dat homoseksuele mensen gewoon lekker onder met elkaar bezig kunnen zijn met sport. Maar gaat het dan toch niet meer om de geaardheid dan om die sport? Nou ja, als dat zo zou zijn, wat dan nog? Wat is er tegen? Nou ja, hoe ver gaat het homoseksuele karakter? Ik bedoel, de officials, de hobo's. Zijn die ook homoseksueel, de hobo's? De hobo's. De bobo's. Nou, dat is nou ongeveer de 10e keer dat ik hoor dat dat grapje van hobo's wordt gemaakt. Dat de homo-bobo's, dat het homo's hobo's zijn, de homo-bobo's. Dat is natuurlijk onzin, daar gaat het niet om. Maar natuurlijk ligt het in de lijn dat ook de officials gay zullen zijn. Ja. Duidelijk. Ja. En de supposten? Supposten ook gay, als het kan. Graag. De kaartjesknippers, de masseurs, de mensen van de catering, de verzorgers. Nou ja, graag zoveel mogelijk gay. Iedereen gay, dat is logisch in die manifestatie. En het vervoer, de chauffeurs van de bussen, de trambestuurders. Taxichauffeurs. Ja, nou ja, ook gay. Ja, taxichauffeurs, ook gay. Graag. Ja. Meneer De Voet, heeft Amsterdam wel voldoende gay people om dat te kunnen behappen? Nou, tegen die tijd wel. We zitten nou pas in 1992, dus daar heb ik echt wel de goede hoop op. Dat we in 98 voldoende gay people hebben. Om weer eens te orthodox Griekse Olympische Spelen te houden. Want daar gaat het om. Ja. Nou, dat is oorspronkelijk ook zo. Wij komen graag kijken. Dat kan toch wel? Hetero's. Zonder korting, maar dat hetero's mogen kijken. Mogen wij ook? Ja, nou ja, u zult de echte spirit zult u niet oppakken natuurlijk. Nou ja, dat nog wel eens best. Het heel moeilijk zal zijn voor u nu al om aan kaartjes te komen. Maar hartelijk welkom. Wij wensen u veel succes, meneer De Vroet. Nou ja, ik wens u veel sterkte. We hebben het harder nodig dan ik. En de groet aan uw echtgenotes, aan uw vrouwen allebei. Oh. En aan uw partner. Dank u wel. Partner. Dank u.